Goedenavond. Goedenavond. Hoi. Hoi, ik ben Leon. Rob. Jullie hebben van alles bij je? Ja. De bekende logo's. Ja, zeker. Zet ze maar neer. Je gaat pitchen. Je hebt een minuut, dat weet je. Ja. En ben je er klaar voor? Natuurlijk. Dan is de jury helemaal voor jou. Oké. Geachte jury. Binnen nu en 2 jaar is UpNext een begrip. Staan we naast deze iconen, Hives, Twitter en Facebook. We doen dat met de meest complete uitgaansagenda voor heel Nederland. Ik zie jullie denken, die is er al. Nou, naar ons idee niet. Want wij hebben eenvoud, overzicht en stijl centraal staan. Zoeken op de events die ertoe doen per dorp en stad is het idee van UpNext. Beleven en zien wat er te doen is. UpNext is de cocktail voor de ondernemer, de exploitant, maar ook de bezoeker. Dat is de cocktail die wij bieden met UpNext. Dankjewel. Dank jullie wel. We zijn nu hier in Kerkrade. Als ik nu zou willen weten wat ik vanavond hier kan doen, heb ik al 5000 websites en misschien wel 100 apps tot mijn beschikking. Ja, dat is het punt. De meeste sites zijn onoverzichtelijk door middel van reclame, fora. Die zijn reclamevrij. Ja, Oké. absoluut. Nou, jury. Desiree, je kijkt zeer vragend. Ik kijk inderdaad vragend, want ik snap er helemaal niks van. Je wilt je content halen van de evenementorganisator. Die moet het zelf gaan aanleveren. Die moet er dan ook nog voor gaan betalen. Hoe denk je in vredesnaam binnen no time heel Nederland te kunnen aansluiten? Het begrip worden, dat is het doel. Maar oké, dat is fantastisch. Maar dan moet je eerst al 3000 horecaondernemers af in Nederland. Wie gaat dat doen? Hoe gaan jullie die bereiken? Ik weet niet hoeveel er zijn hoor. Maar... Nou, met een goede marketingcampagne. We hebben ook een referral programma zijn we aan het bedenken. Horeca-exploitant A kent B. En vaak zijn er ook collectieven. Dus als een collectief meedoet, kunnen we daar ook iets op aanbieden. En de grap is van onze truc van UpNext. Als iedereen meedoet, dan heb je lokaal gewoon echt een stevig product. In Limburg-Noord loopt het nu. De bezoekers raken bekend met UpNext en die zoeken niet meer op de lokale website van de exploitant, maar gaan naar UpNext. En daarna gaan we het, na Limburg-Noord, gaan we per hoofdstad in Nederland gaan we het uitrollen. En we hopen dan van daaruit verder uit te kunnen dijen, zeg maar. Hoe krijg ik in 1 keer op jullie applicatie mijn interesses, of voor mijn gezin in dit geval, relevant? Hoe personaliseer je dat? In principe wordt de applicatie op de telefoon meteen geladen met GPS-locatie. Dus de basis is locatie. Ja. Heb je andere interesse, zal je even het genre moeten aanpassen, krijg je genre. Maar dat gaat ook verder dan jouw locatie. Je kunt daarbij ook een straal aangeven, 10 tot 20 kilometer. Hoeveel wil je reizen voor jouw genre? Dat is eigenlijk het antwoord. Hoe ga je realiseren dat je ook allemaal gaan betalen? Hoe ga je daarvoor in contact komen met die betreffende ondernemers? De ondernemer die meedoet, heeft een trial van 6 maanden. Kosteloos, vrijblijvend. In die 5e maand gaan we een brief sturen met een pakketcontract in Casso om te tekenen. En op dat moment vragen wij ook gewoon onze fee. Ons wezenlijk belang is dat we in die 6 maanden gewoon echt heel veel kroegeigenaren hebben weten te bereiken die dit gewoon een geweldig succes vinden. Als dat is, dan zitten we in een positieve spiraal. En iedereen betaalt hetzelfde? Kleine kroeg, grote kroeg? Ja. Die events worden at random weergegeven. Dus een kleine kroeg heeft dezelfde positie als een grote discotheek. En uiteindelijk kan een grotere discotheek wel extra ruimte kopen. Maar in beginsel is gewoon iedereen gelijk en worden die events at random weergegeven. Transparantie. Helder, heren. Ik dank jullie. Oké, Jury gaat een beraad. En heren, hoe ging het? Niet ontevreden. Kan altijd beter. De jury was kritisch, hè? Ja, Ja, en daar zijn we ons wel van bewust. De vragen die zij stellen, hebben wij ook. En we hopen dat we gewoon gedegen antwoord hebben kunnen geven. Dus, we hebben het idee, we hebben op papier staan, maar om het ja, het is een over te flink brengen is het moeilijkste. Om het duidelijk over te brengen. Modern, Ja. hip, Ja, gedurfd, maar niet goed in de uitvoering vind ik. maar buitengewoon veel werk. Ik denk ik ben bang dat ze dat onderschatten. Sowieso is volgens mij 2 jaar om dit te ontwikkelen veel te lang. Dan heeft de concurrentie al lang ingehaald. En wat ik jammer vind, is waar ze helemaal geen gebruik van maken, is de kracht van de bezoekers. Als bezoekers nou die events kunnen uploaden en kunnen sharen en zo.
En dan wordt er weliswaar niet door die eigenaar van die kroeg voor betaald. Maar dan heb je veel sneller content. Die content nu, dan moet iemand gewoon als een soort vertegenwoordiger naar die kroegeigenaren. Nou, dat gaat helemaal niet werken. Om het op gang te krijgen in dat verdienmodel lijkt mij heel erg uitdagend. Ja. Dingen worden succesvol op het internet als naarmate dat iedereen het wil gaan gebruiken, zeg maar. Ja. En alleen is dit natuurlijk weer heel erg afhankelijk van hoeveel mensen er bereid zijn voor te betalen. Dus dat is het kip en ei verhaal. Als je geen content hebt, heb je geen gebruikers. Precies.